Nou, mijn allereerste pakje wordt dit, ja, het is eigenlijk een boerenkeel, alleen dan in een heel bijzondere print, zullen we maar zeggen. Ik denk dat ik 1,5 word toen ik die ze aanhaai. Dus dat is de allereerste. En er is nog een foto waarop die breurke. Ja, dat klopt. Die hebben we, die foto. Enig. Op diezelfde foto hestig een, ja precies. Dat is een heel bijzonder pakje, want dat pakje, dat heb ik altijd bewaard. Ik ben even op zoek naar het rukje. Dat is een min rood kapje pakje. Dat hier van Smam gemaakt, want de Smam wordt coupeuse, dus die maakt heel veel spullen zelf. En dat rood kapje pakje, dat hebben mijn Wechter zelf ook nog aangehad. En een prijs mee gewonnen voor het schoonste pakje, omdat het natuurlijk een soort van vintage pakje wordt. Ja. Nou beschikst je over een hele collectie. Ja. En dat is soms wel handig, heb ik begrepen, als er bijvoorbeeld schoolcarnaval is. En elders zich zorg maken over wat moet ik mijn Wechter, zoals ze hier zeggen, aandoen. Ja, dat klopt. Mijn Wechter hebben toevallig op de Montessori school gezet. Hè. En de Montessori school die had je destijds altijd een principe dat de prins en de jeugdprins en de jeugdprinses van school die mochten thema's verzinnen. Dus iedere dag in de week voorafgaand aan vastelovend had je die een thema. Dus dan kreeg je de thema oudheid of je kreeg je de thema rock and roll. Ja, wij hadden eigenlijk die hele kisten wel voorleggen. Dus we kosten altijd wel iets vinden wat in het thema passen. Waar is de matroos? De matroos. Dus even kijken. Ja, daar hebben we ook nog. Het matrozenpakje. Uit de jaren 70. Het zit er nog uit wie? Nee. Is mam er ook zo zuinig op geweest altijd? Ja. Alleen die mam die ging op een gegeven moment opruimen. En toen dacht ik gewoon die dingen eens even allemaal veilig stellen voor de toekomst. Dus ik heb uiteindelijk alles bij mij op de zolder neergelegd. En ik hoop dat tegen de tijd dat mijn Wechter misschien uit Wechter kregen, dat we die dan toch ook weer uit de kast kunnen halen, al die oude pakjes. Want het is gewoon leuk voor de afwisseling. Nicky, zou je het misschien zo kunnen zien dat er iets met blauw is? Daar lijkt het wel op, hè, als je naar die pak kijkt. Op de een of andere manier eindig ik vaak met iets van lichtblauw, ja. En dat is inderdaad mijn lievelingskleur, maar het valt gewoon meer op. Nou, over opvallen gesproken, wie belangrijk is het voor dich, voor u als gezin, om ook echt uniek te zien met de vastelovend? Ja, het is gewoon zo dat wij eigenlijk altijd ieder jaar een nieuw pak hebben. En het is niet per definitie zo dat je heel erg op moet vallen, maar het is wel zo dat we net iets anders willen dan de rest, zeg maar. En als dat in de mate van opvallen is, dan zou je dat wel zijn. Ik wil gewoon niet hetzelfde zijn als de rest. Maar stof halen in Brazilië, dat gaat letterlijk en figuurlijk best ver. Ja, dat klopt. Maar het is natuurlijk wel zo dat wij het hele jaar al bezig zijn met ideeën. En als dat immers dan toevallig op vakantie is in Brazilië, ja, dan krijg je toch de opdracht om even te komen kijken voor een leuk stofje. En dan weet je tenminste dat je een stofje hebt wat niet iedereen heeft. En dat is eigenlijk het pak wat direct achter de ja, ging, hè? Het pak wat direct achter me ging, inderdaad. En wie leuk is het dan, hè, want we zeggen altijd gelukkig hebben we de foto's nog, Ja. om in zo'n album te zien dat die man bezig is met die stof. Ja, dat klopt. Als man die is eigenlijk altijd de oppernijster. Ik bedoel, tegenwoordig ken ik patronen zelf uitraderen, ik kan knippen, ik ken een hele hoop dingen zelf, maar het moet wel altijd onder het toeziend ook van de mam, want die weet je echt weer dat het werkt. Ja, maar mam mag ook gerust de credits ja, krijgen. Dat kreeg hij van mij ook altijd. Want dit pakje, trouwens, dat is ook een pakje van oudsher. Want dat had mijn zus vroeger aan, toen dat echt dat keeltje aan had. Dus dat zijn echt vintage pakjes. Dat is mijn neefje namelijk.
Daar hangt nog een pakje. Ja. Een boerinnenpakje. En wie kwam zich erbij dan te zeggen van ik wil met carnaval als boerinneke gaan? Ja, ik moet heel eerlijk zeggen, ik denk dat ik een jaar of 8 word. Dus dat is inmiddels al heel lang geleden. Dus ik weet niet waarom ik ooit bedacht zei dat ik boerinneke wil worden. Maar ik weet dat de mam dat in ieder geval wel heel leuk vond. Want wij hadden vroeger een mode in de jaren 70. Dat je van die Holly Hobby kleier had. En dit pas je er natuurlijk wel een beetje in. Dus ik denk heel eerlijk gezegd dat ik geïnspireerd word door mijn Holly Hobby kleedje. Om daar ook iets van vastelovendje in te stoppen. En mam heeft echt haar best gedaan, want ook het mutsje is natuurlijk prachtig, hè? Ja. Het zou zelfs een mevrouw uit Volendam kunnen zien. Misschien is het dat ook wel, maar als ik goed naar het kleedje kijk, dan is het eigenlijk meer een Volendams kleedje dan een boerinnenklaatje. Of Zeeuws meisje. Ja, dat zou je nog kennen. Maar daar zit ik in spiegels aan. Klopt. Nog even terug naar het album, want er komt ook prominent weer dat roodkapje pakje in terug. Ook met die dochters. Ja, dat klopt. Ik heb die pakjes gewoon allemaal bij mam van de Zulder gehaald. Of uit de moorkast eigenlijk. Toen dat mam die weg wil doen. En mijn wichter hebben die gewoon een aantal jaren aangehad. En ja, dat blijft. En ik bewaar ze ook. Ze zijn nog helemaal goed. Ja, ik bedoel, ze zijn natuurlijk maar 3 keer echt uit de kast geweest. In 3 jaar tijd, zeg maar. Dus in principe, als hij die goed opbergt, dan kan er nog wel 50 jaar er tegenaan verwachten. Nou, heb jij een beetje de gewoonte met ook gezin een wel ieder jaar mooi op elkaar afgestemd te zien. Hè? Ja. Als we naar het derde pak kijken wat er hinkt. Ja. Ja, weer lichtblauw en zilver, ja, dat zie je. En ik ga altijd de stof halen. En dan hebben we onderling een discussie. Mijn minste komt uit Brabant. De Lutje had eigenlijk altijd aan zich voorbij gaan en denkt, ik zie wel waar ik weer aan moet. Maar de wichter, die hebben echt wel een eigen stem daarin. En wat die willen. Want onze jongste, dat wil bijvoorbeeld nooit een jas, dat wil altijd een kletje. Dus onze Kira kreeg ze altijd een kletje. En de oudste, die had Jeske. Ja. Ook hele leuke foto's. Het liep wel een soort van uitkomen met daar kwam ze bij pap onder de jas uit. Ja, toen Jeske heel klein was, toen gingen wij altijd in de aanloop naar vastelovendje gingen we naar de prinsreceptie bijvoorbeeld. Dat wordt wat kindvriendelijker. Er wordt wat meer plaats, kosten die weg terug spulen. En dan had je weer van die lange jassen. En dan kroop Jeske onder de jas van papa. En dan goes je het open. En dan kwam het tevoorschijn zo van, hey, ben ik dan? Dus dat is heel grappig dat we daar in ieder geval nog foto's van hebben. Maar ze hebben nooit de kindjes toen ze nog heel klein waren en met ook gepaard worden, op de jassen onder de kapstok liggen te slopen met een teut chips in de hand? Nee, maar dat kwam omdat wij altijd zoiets hadden van, wij bleven nooit hangen. Wij gingen altijd tussendoor een hoestouw om zijn hoestouw te brengen, samen te eten. En dan gingen wij in de oven terug en dan gingen de wichter naar opa en oma. Hoe is de logistiek hier in Hoes met de vastelovend? Hangt alles al klaar? Ja. Die is ruimte waar dat we nu zitten, daar komen 2 kapstokrekken te staan. We maken altijd van tevoren, ik maak altijd van tevoren een soort van pakskesplan. Dus ik bedenk wat ik welke dag aan wil en ik zorg dat ik alle spullen klaar heb liggen. De onderkleier, de mutsjes, alles wat bij je huurt. En dat ligt gewoon mooi gesorteerd in dit ruimte. En hier gaan we ook schminken en nemen het allemaal maar op. Zodat je in ieder geval de rest van het huis niet vol met rommel hebt. Moet ik heel eerlijk zeggen dat dat niet altijd lukt, want die glitterspray die zorgt dat het hele huis vol met glitters ligt ieder jaar. Maar dat mag ook, hè? Met de ja, dat mag ook. Maar ik heb het wel eens goed gehad dat ik naar een vrouwenzitting word geweest en dat ik op maandag een belangrijk overleg ga met een burgemeester. En dan zegt tegen mij, Nicky, wat heb jij gisteren gedaan? Jij zit vol met glitter. Dus ja, je kreeg het ook moeilijk weg, zeg maar, de glitter. Tot slot, Nicky, zou we dich misschien nog zover krijgen dat ze een van de pakjes even voor ons aanduist, dat ze die nog even uit naar al de kleinkast krijgt? Nou, dan moet ik weer terug de zuil erop, maar dat doe ik terug heel graag. Ook al is het dan zonder schmink, mooi pakje, maar waarom heeft ze dit aangetrokken?
Het is verreweg het makkelijkste pakje als dat je even snel een beetje verkleed moet zijn. Oké. En tot slot, wat is nou bij u echt een diehard traditie met de vastelovend? Ieder jaar een oud pakje, maar dat pakje moet je echt pas op zondag van de vastelovend gaan. Hoor? En dat hebben het begin is van 3 dagen feest.